Dave, let's go, man. Oké, ik wil gearresteerd. Ik ben gearresteerd. Ik ben Hashem. We vliegen door de bocht samen met Armani, maar hij is gevaarlijk. Hij wordt gezocht door de politie en de justitie. Ik battle hier tegen Mo, hij is een homo. Zie hem zonder shirt en hij geniet ervan. Na deze sessie gaan ze tegen elkaar drijven. Weet je wat het zijn? Het zijn geen mannen, maar een stelletje wijven. Zijn gang zijn vol sukkels en flikkers. Ewa, na deze sessie gaan zij elkaar schoontje likken. Stop the shit, man. Hij is wel harder gekomen dan de volgende. Ik vind het leuk en aardig, maar wij zijn erbij. Zo, ik ben mogen. Niet te gaan. Zit er gewoon in de praat. Hey, politie. Armani, niet doen, Armani. Armani, ik zie je hierom haat oma jou. Rustig, hey, vriend. Ja, maar ze zitten lopen doorheen te praten. Armani, hierom haat oma jou. Luciano is zwak. Ah ja, allemaal bekken dicht. Precies om deze reden mag oma jou niet. Asja, doe de bieden. Armani, ga ze achter. Hey, Armani. Luciano, jij ook. Nee, Luciano, zit dan goed, joh. Kom maar. Ja, oké. Ready. Oh, welke gos dan? Ik schiet hem even af voor. Een Wout schiet hem eens dood. Wie? Ja, ja die met die pet en die Louis Vuitton ding. Ja, schiet maar. El, waarom? Ja, dan gaan we naar de andere kant, hè. Kadir, kom eens hier staan. Hé, hey, wacht maar. Daar zijn we weer. Ik moet hem hebben. Jongens, handjes in de lucht, alsjeblieft. Allemaal handjes in de lucht. Even allemaal klappen. Slash je klap, alsjeblieft. Kan je misschien wel hem aan te raken? Klappen. Even een applausje voor deze. Hashem. Sorry, pas op. Ja, meneer. Luister even. We willen het nu gaan herhalen. Hoe ga je dit oplossen? Weet niet, want je gaat falen. Je bent een shot, jong. Een stinkende vis. Ben met mevrouw Patricia Baier. Zit met mijn mannen op je pis. Bananen drennen op het blok 247. Maak een report, iedereen wordt geholpen. Maar Hashem, wacht even. Mensen eerst, dan pas dieren. Grap, we zijn niet kan rappen. Ik schud je van de poer, hè. Vraag Barkie, a.k.a. Max van de Groot. Ik vaar op je moeder de poes. Geen boot. Dat is nat en sting naar couscous. De enige die jou zegt om vrij te komen is Moes. Kleine man, met je skere merk. Ga met je zusje achter de ramen, want het is door werk. Wat ik kan rappen en dat doe ik op een beat. Het enige wat jij een beetje kan aftrekken is het smoken van die beat. Fucking junk, het stopt met praten, want je bent de boy. Speel elke dag met je zusje in de winkel, maar ik praat niet over Intertoy. Ai, luister even, dit is de laatste. En oh ja, wie? Dat is in het Frans. Ik praat niet over Marktplaats, maar je moeder die is tweedehands. Ik had er gekocht in de motherfucking winkel. Ze zat te springen om mijn dik, ik word alleen maar kinko kinko. Ik zou zeggen, daar is het water. Je bent rechtstreeks ondergegaan. Ik moet zeggen, Don Corleone vindt de meneer heel hard. Ik dacht dat mijn lul harder was, maar ja, dit... Ja, maar dat was geen vliegtuig. Weet je wat dit is? She thought it was my cock, mama clock very hard. Ik vond dat je het goed hebt gedaan, maar ik vind het wel jammer dat je hebt voorbereid. Broer, freestyle, kom maar op. Ja, kom, ik freestyle de hele tijd al. Toby is op eens dansen, man. Ja, 1-1. Mag wel. Goed 1-1, broer. Zet je dat weg, kon je? Kom maar, kom maar. Ja, laat hem lekker liggen, joh. Moet je maar niet dansen. Kom maar. Wie wil eerst? Hashem, ga maar. Hashem, wil je eerst? Broer is goed. Oké. Free Armani. Ik ben nog steeds Hashem, hè? Oké. Laat maar middelvingers, jongens, voor deze motherfucker. Ik ben Hashem en je weet dat ik alles kan. Ik kief mijn asje, Ewa, jij gaat vliegen als Peter Pan. Ik ben geen chefkok, ik kook. Je pussy gang, ik sloop. Je bent een bakker toch? Laat me zien waar je brood is dan. Je zegt je hebt die klok, maar ik heb gehoord als jij hem trekt, jij bloost heel erg man. Je bent een sukkel, je het weet jezelf ook. Ewa, kom hier met je moeder, ik stop haar in de smoke. Ik blaas jou hier voor haar, samen met deze politieagent. Ik ben niet samen met de cops, Ewa, maar je moeder, ik blok. Je plakt heel erg, man. Weg met deze man. Hey, kijk, die begin was wel hard, snap je? Die begin was wel hard, maar daarna begon je gewoon shit te roepen. Luciano in the back, you know what you popping, man. Kom maar met een goeie Je stembanden zijn fucking raar. Fix je stembanden. Wat is met mijn stembanden? Nee, geen papier. Ik heb staat. It's by Dre. Nee. Let op, gaat hij alleen maar over zijn gang en homo's praten. Wat over mijn gang? Luister even. Ik
ben met buggles, geen tippers. Jij komt met deze flikker op zijn fucking slippers. Luister dan, die man die komt met sokken. Ik drink thee uit zijn schillende mokken. Ewa, dinne mok, ik klap je voor je kop. Het enige wat ik verdien, ja dat is een kop. Je pakt een euro en dat doe je in de fucking maand. Gaan we zien, want ik ben degene die hier staande blijft. Op nummer 1, op nummer 2 of nummer 3. En ik zie geen vrouwen, nee niet. Want jij bent die, je valt op mannen en op homofoben. Maar kom niet in mijn buurt, want je kan niet in mijn wijk lopen. Dat is niet gemaakt voor flikkers. Ik maak je zwart en ik praat niet over... Sorry, dat kan ik niet zeggen, maar dat woord dat is verboden. En ga me zien waar je uitkomt, daar op de pier daarboven. Hoezo niet voorbereid? Dit is niet voorbereid, want ik heb maar de fucking scheid. Je was aan het kakken en het deed je op de wc. Je facetimede met hem, man, ik noem je fucking gay. Je bent aan het bellen, hij met je fucking oorlellen. Maar kom niet in mijn buurt, want jij hebt een haasje lip met snelle. Je bent een haasje en je bent aan het jumpen op mijn kok. En laat zien wat je daar hebt onder het bureau. Okay. Een oerwoud slingeren aan mijn liaan. En luister dan, neef, jij ziet mij hier nu staan. Met mijn tattoo en mijn ras op mijn fucking rug. En luister dan, voordat ik mijn USB in jou plug. En ik praat niet over mijn motherfucking dick. En met een flikker, ik praat niet over Nick. Nee, die heeft een klein... Hansie, luister. Luister dan, die man die heeft een blauw ding nu op zijn hoofd. Het enige wat hij kan doen is... Beloofd, beloofd, neef. Ik ja, beloof je voor shit. Meer voorbereid. Nee, broer, ik heb de hele tijd niks gemaakt. Ik zweer het op mijn moeder, dit is freestyle. Ik zweer het op mijn moeder. Dat hoor je, dat hoor je. Yo, haal die witte man weg daar, jongen. Die line over woorden die niet gezegd mogen worden is de hard. Gooi even een line over Rickert dan. Rickert lijkt zo vierder heel grappig. Nee broer, je bent kapot gemaakt. Hassan is aan 2-0. Je wil nog één keer terugkomen of niet? Hassan, je pakt alleen maar gaten, wacht even, wacht even. Wacht even, ik wil een goede score. Eerste ronde. Steek je hand op als die voor Mo was. Eerste ronde. Woke, woke! Ja, dit is duidelijk, sorry man. Handen omlaag, handen omlaag. Voor wie is die tweede ronde? Steek je handen op als voor Mo is. Don Corleone vindt er voor Mo. Ja, sorry man. Bel met de AK, bel doe weg! Hassan, je mag nog één ronde proberen om te freestylen, maar ik maak je kapot, broer. Niks voorbereid, G. Het enige wat ik voorbereid is je moeders pushy op mijn keukenplank in de keuken heeft. Maar waarom heb je dan de hele tijd over USB-plug en op je dik jumpen? Hij heeft toch net over je slippers gepraat? Ga weghalen. Zo ben ik bereid dat voor. Misschien moeten we hem even weg escorteren. Ik spit alleen maar feit hier, meneer. Maar je hebt geen woord gespit. Hoe zou hij weten dat jij hier zou zijn? Hij had het over jou en je slippers. Hoe zou hij weten dat jij hier was? Oei! Wat een gedicht ernaar. Met je pacha in je zak, man. Met je pacha in je zak. Don Corleone vindt, jij moet niet te jaloers zijn. Hey dikzak, hou je mond. Hey Don Corleone heeft gelijk, man. Ik ga binnenkort met hem eventjes biertje drinken in strip. Don Corleone, onthoud mij. Ik vind jij heel goed gedaan. Ik kan misschien nog wel één ronde proberen, maar ik weet niet of mijn hoofd staat. Jij dan? Let's go, man. Let's go. Dan ga ik je er helemaal afmaken. Als je deze ronde wint van hem, heb je gewonnen van alles. Hey broer, rot op, man. Ik ben wel... Met z'n dikke spieskoon, jongens. Maar Mo, ik ben wel een beetje bang geworden, moet ik zeggen. Ik had eigenlijk mijn AK mee moeten nemen. Ik zie een plas, ik zie een plas. Je kan net een Maserati betalen, man, maar vergeet. Wie zegt dat? Ik, Jeroen. Maserati Alfieri. Hey, Jeroen, ja. Ik check jouw moeder straks. Ja, dat wordt helemaal ook meegenomen. Ja, is goed, broer. Je hebt niet eens penthouse, maar vergeet. Je woont in een krottenwijk, man. Je zwerverstraat doos nummer 4, idioot. Ik heb ook gevoel. Goeie Piet, dat wordt helemaal ook meegenomen. Hier, ik heb jou eens gevonden, man. Hashan, kom maar met je laatste ronde, man. Ik trek je voor mijn shirt aan, want ik dacht ik had het heet krijgen door je vuur, maar het is niet zo, ik heb het koud. Moet je harder komen. Het enige waar ik harder kom is je zusje, vriend. Ik weet niet hoe oud je bent, maar mijn zusje is 12. Ja, ik hou graag van minderjarigen, dat weet je. Ik ook. Nou, Hansi. Maar ze 18 is een onderjarige. Kijk, jij hebt 9mm aan, Hansi. Oké. Nog mijn demper erop. Kom maar eens. Hij heeft alles voorbereid. Maar toch is Hassan degene die hem straks door zijn keel snijdt. Zo bellig. Ik heb nooit gewerkt. Je kunt wel merken dat ik anders denk. Je moeder heeft niet eens waarde. Misschien 50 cent.
Ik ben Hashan, nog steeds de man. Ewa, ga het water in en zwem. Je naam is Mo, je bent niets meer dan een homo. Kom ik door de bocht, het lijkt op een slow-mo. Wat? Jij is junkie, vieze flikker. En oh ja, Hashan die komt dik, maar jouw moeder die is dikker. Waarom loop jij als je er weg? Oké, die zijn niet alleen. Ricardo niet kon spitten, joh. Zal ik al vertellen dat hij verloren of wil jij nog rappen? Sorry, Paul. Je laat je ronde, jongens, of niet? Nee. Wil je nog rappen? Pak ze moer. Was jij net trouwens over mijn moeder, Hashan? Dat je dik is. Nee, iets van hard of zoiets. Wat? Iets van, ik weet niet, waarde. Luister even. Oh ja, 50 cent. Hashan. 50 cent, luister dan. Je moeder zegt ze heeft geen waarde. In Amsterdam kennen ze haar als de behaarde. Ze zeggen tegen hun, hé, die vrouw heeft een snor. Ik weet niet, ik praat over Kingdom Bor. Oh, dat is Minecraft. Ja, dat is met fucking blokken. Probeer het enige wat jij kan blokken, dat is jij eigen kokken. Maar dat ding is klein en fucking besneden. Alsjeblieft, als je naar boven kijkt, dan kijk je aan beneden. Word op lor, dat ding, dat kan je chappen. Ik ben hier, de fucking El Chapo. Ben met Italiaanse mannen en met condoom. Het enige wat jij kan verdienen, dat is een boom. Boom. En ik praat nu over een geldboom. Maar ik verdien die brieven. Jij hangt daaraan die boom. Met een man, met een touw om je fucking nek. En alsjeblieft, stop me praten wat ik stop wat zee in je bek. Wat zee weer of wat sushi of een douche. Ik ben met mensen en jij bent een cruisely. Cruisely in de ochtend, chap ik je rauw. En kom niet in mijn buurt voordat ik je moeder verbouw, yo. Niet spammen, dat zegt Dirkie in Twitter. Maar stop, want ik zit aan je zusje de klitter. Klitterband, dat zit aan mijn schoen. En pas op, want het enige wat jij verdient, dat is snoen. Snoen aan je hoofd, daar beneden. Want ik ben Mo, hè. En zeg het niet veilen. Mijn achternaam, dat is fucking Bakker. Maar voor deze sessie zit jij lekker te kakken. Want je was bang, bang voor Mo. En kom niet in mijn buurt, want inderdaad slow-mo. Ik heb een man achter je staan met een AK. 7-4, mijn Discord naam is Touwdier. I'm out. Oh, die klinkt wel wat hard. Pit, die kon ik niet. Ja, zeg. Stap je niet, daddy, zet het niet. Jongens.